Er zijn leden aan het werven voor de puzzelkringen. Ja, eigenlijk zien we aan het inventariseren. Sukie. Gaan ze die pakken? Die is voor jou. Zoek jij. We hebben al... We zijn dan aan het kijken welke provincie de meeste Lucie die mee willen doen. En Limburg is nu de meeste. En dan gaan we een puzzelkring opzetten. Ja, die hebben nog het minste te doen, hè? Ja, zeker. Jazeker. Nu dik, hè? Voor het brein, voor het brein. Voor het brein. Ja, vind ik wel. Vind ik wel. En hoeveel stukken bestaat de puzzel? 2 stukken? Nee. Nee, Loer, kijk eens. Limburg nu. Dit is En we zijn met Maastricht begonnen. En dan gaan we wij met gans Limburg tot Mook. Ja, tot Mook van echt. En wij reageert puzzel ook niet, hè? Wat is het? En wij reageert de puzzel ook niet. Nee. Ja, misschien. Want ja, we gaan klein beginnen. Limburg eerst. En dan gaan we het uitrollen over heel Nederland. En dan volgend jaar internationaal. Ja? Oké. Volgend jaar zijn we het weer, hè? Dan kan ze reclame maken. Dan kan... Dit is de website, hoor. Dat heb ik de website. Even